escolher? Waarom zijn we uitverkoren? Para nós portar santo e sem mancha delante de. Omdat wij heilig en smetteloos voor hem zouden zijn. Esse aí nós vamos escolher, pé. Daarvoor zijn wij uitverkoren. Esse aí é o propósito para qual nós vamos escolher. Dat is het doel waarvoor wij uitverkoren zijn. Te coi nós temos que brincar para assim. Dat moeten we strijden om te doen. O Bíblia, Vaak, ora nós papo de propósito. wanneer we het hebben over het doel, Toen palavra se botou ainda em Cristo, als jij jaren in Christus bent, is het een woord. batende te pas e te onpas. Je hebt het te pas en te onpas gehoord. Sim, e também usa, sim. En ook gebruikt. Para sobre nós está tendo palavra propósito. Want wij horen het woord doel. Então Bíblia nós pensa, é como tem bira em Cristo. En dan denken we, hetgeen ik moet worden in Christus, Maneta pastor, zoals een voorganger, predicador, een predikant, of meta baita profeta. of ik zal een profeet zijn. Pero eu meta baita na bombista no body, kita bo propósito in Cristo. Maar vandaag ga ik je nieuw inzicht geven van wat je doel is in E Christus. segundo a palavra, En volgens het woord seita bo propósito in is Cristo. dat jouw doel in Christus. Amen. Amen. Ora meta bai mi puntrabo kita bo propósito in Cristo. Wanneer ik je vraag, wat is je doel in Christus? E boy abo com pergunta sina. Kan ik me met zo'n vraag, krijg ik zo'n vraag? Que botigo busca passar para mim? Wat moet je eerst erachter zien te komen? Dizam, dá-me isso papel. Kita bo propósito. Que bo busca passar. Wat is je doel? Wat moet je erachter zien te komen? O propósito de Deus para mim é que tem propósito de Deus. Het doel, wat is het doel van God dan? Você busca passar que a palavra propósito tem Dan moet je erachter komen wat doel betekent. Se não rende também sabe que tá propósito. Anders zijn het mensen die jou vertellen wat doel betekent. Dat pensei op Christian kan aanscha. En daarom lopen een heleboel christenen gehaast rond. E essa desapontar. En zelfs teleurgesteld. Tristo. Verdrietig. Porque não chega no propósito ainda. Want ze hebben een doel nog niet bereikt. Então tá qual é meu propósito? En wat is mijn doel? Que tá meu propósito da igreja? Wat is mijn doel in de kerk? Para mim que boa é o propósito da igreja, é o propósito de Cristo. Voordat je je doel in de kerk kunt vinden, moet je eerst je doel in Christus vinden. Amen. Amen. Ora boa, essa aqui que a palavra propósito significa? Wanneer je erachter komt wat het woord proposito, doel betekent, Bota bij busca passar que significa é propósito de Cristo. dan ga je achterhalen wat het doel in Christus is. Que significa propósito? Wat betekent doel? Que te propósito de algo? Wat is het doel van iets? No. De turcos, que a palavra propósito. A Bíblia diz propósito de cristiano, etc. Pero que te propósito, a palavra Wat propósito betekent het woord doel? Alsjeblieft. Para que é costa existir? Waarom iets bestaat? Para que ela wordt criar? Waarom het gemaakt of Of geschapen para que is? ela wordt escolher? En waarvoor het gekozen is. Simples. Heel simpel. É motivo para que algo wordt criar. De reden waarom iets gemaakt is. É motivo para lo que algo wordt escolher. De reden waarom iets gekozen is. Amen. Esse é o propósito. En dat betekent Então, doel. para mim, sabe propósito de Cristo, onde me buscar? En wanneer ik weet wat mijn doel is in Christus, waar moet ik dat gaan zoeken? Não, não. De Bijbel. In de Bijbel. Não seca predicatie, não seca nada. Niet in een preek of iets anders, maar gewoon, Gewoon de Bijbel. gewoon in de Bijbel. Amen. Amen. Que mendi, Dus mi propósito é o motivo para qual me awardo criar. Dus mijn doel is eigenlijk de reden waarom ik geschapen ben. De com Deus escolheu me. Waarom heeft God mij De gekozen? com ela criar me. Waarom heeft Hij mij De com geschapen? ela criar abo. Waarom heeft Hij jou De geschapen? com ela escolheu. Waarom heeft Hij jou gekozen? Não para predicar. Niet om te preken. Me não awardo criar para pastor. Ik ben niet geschapen om een voorganger te zijn. Me não awardo mi propósito não tá pastor. Mijn doel is niet een voorganger zijn. Sei tu parte chiquito. Dit is een klein aspect ervan.
ora mi realiza kita mi propósito. Wanneer ik me besef wat mijn doel is, Pabisa kuta pastor ta mi propósito ta mania ba mi propósito. om te zeggen, voorganger is mijn doel, dan eigenlijk verlaag je je eigenlijke doel. Maar net un cos chiquito Alsof ta het mi iets propósito. kleins is dat mijn doel is. Mi propósito mas alto que sei. Mijn doel is veel hoger dan alleen dat. Amen. Amen. O prometo nos bang dinge palavra. Voordat wij in het woord gaan, Nito bay no namo para exemplo. ik ga je een aantal voorbeelden geven. Kuta hasi que nós estou buscando nos propósito leu of maneira difícil. Die doen dat wij ver ergens anders ons doel gaan zoeken en het ook moeilijk maken. Anto timia nós está em contexto mas superficial. En soms krijgen we een zeer oppervlakkig antwoord hierop. Caminho nos propósito tu chamada alto. Terwijl ons doel een hele hoge roeping Hopi is. mas alto ku predicar. Veel hoger dan prediken. Muito mais alto ku canta. Veel hoger dan zingen. Muito mais alto ku profetizar. Veel hoger dan het profetiseren. Amen, pastor. Me importa, pastor, sinta de mi propósito. Want ik kan een voorganger zijn zonder in mijn doel te wandelen. Canta, sinta de mi propósito. Zingen zonder in mijn doel te zijn. Amen? Amen. De config un poco handje te kita fi nos coração. Ik vertrouw erop dat dat gejaagd zijn van ons weggaat. Oké. Aumenta. Nós estamos falando de propósito, bom? Vanochtend hebben we het over Que é aqui tá? doel. Wat is dit? Que tá seu propósito orna creer? Wat was de doel toen ze het gemaakt hadden? Que mais você sabe isso? Om erin te zien, om jezelf erin te zien. Ja, como ibe mensagem que mahari pa sobre dos mucha homer di ku pa boa com bomba queda. De eerste keer dat ik deze preek had gedaan, antwoordden 2 jongens om te zien hoe goed je eruit ziet om je gezicht op te maken. Dat waren de antwoorden. Maneira diferente você sabe isso, pa wak o reflejo. Om je reflectie erin te kunnen zien. En or boak denje bo mira precies que ku tin sudilanti. Om te kunnen zien, precies te kunnen zien wat voor je staat. Ante la haya mas su propósito está más amplio en esta pinta cara denje. De doel ervan is uitgebreider geworden. Mensen maken hun gezicht erin op. Nang pa wak sitting algo ku namin si sakafina wowo. Om te kunnen zien of ze iets uit hun oog moeten halen. E propósito ta amplia. Het doel daarvan die verbreidt zich. Amen. Que is aqui tá? Wat is dit? Wea. Een pan. We sopi. Een soeppan. É isto ba? Rega wea. Een stoofpot. Kiko eta supposed do nabo. Wat hoort het? Pa kiko la waru crea. Waarom is het gemaakt? Pa cozinhar denje. Om erin te koken. No bandije. Niet ernaast. Pa lo que vai denje do nabo di come, toch? Wat erin gaat moet jou te eten geven. Aqui dentro tem opi antiano. Hierin zijn er een heleboel Antillianen. Heb je dit wel eens in de tuin gezien? Com mata denje. Met planten erin. Pa cachorro bebe água. Zodat de hond eruit drinkt. Oh no. Of niet? Pa waracos na klabo ku kiko pone den cura. Om spijkers en tuinrommel erin te bewaren. E propósito de wea awardo rebaja. Het doel van die pan werd eigenlijk verlaagd. Pa sobra etapa produzir comida para mim. Want het is om eten te maken voor mij. Nós podemos para cachorro bebe den. We hebben het nu gezet zodat een hond eruit kan Pero drinken. Maar het is niet daarom gemaakt. Amen. Nós estamos falando de nosso propósito em Cristo. We hebben het over ons doel in Christus. Weet iedereen wat dit is? Aha, coilimpiarea, que wat mais? is stokjes? Wat nog meer? En no aguardo crea para limpiorea. Het is eigenlijk niet gemaakt om oren mee schoon te maken. Eigenlijk is het zelfs gevaarlijk om je oren... Het staat duidelijk erop geschreven om het niet in je oor te stoppen. En we maken oren ermee schoon. Ik ook. Het is eigenlijk gemaakt om te bereiken waar je hand niet komt. Om make-up van je gezicht af te halen. Daarom is het eigenlijk gemaakt. Het heeft een ander doel gekregen. Die eigenlijk schade aanricht.
Want wij kennen het doel ervan niet. Begin je te begrijpen wat ik probeer uit te leggen? Wat is dit? Een slipper. Sandalia. Totalidad que nós temos. Schoeisel. Schoeisel. Pia. Iets om aan je voeten te zetten. Het is om je voeten te beschermen. Dat je niet op blote voeten loopt. Dat hetgeen op de grond ligt niet in je voet steekt. En zo heb je verschillende soorten schoeisel. Die een aantal zijn om te rennen, tegen de kou. Weet je wat het nu is geworden? Een modeartikel. Wij bekommeren ons niet meestal erom of het nou goed is voor onze voeten of niet. Als het maar goed is. 'S'avonds zetten we mijn voeten omhoog met pijn. Als het maar goed uitziet. Tegenwoordig heeft het glimmende stenen erop. Die het mooi maken. En het is mooi om te zien. Maar de bedoeling ervan is om je voeten te beschermen. Net zoals een gebouw. Je kunt een gebouw hebben, 4 muren, een dak, een licht erin en je hebt een dienst. Je hebt niets anders nodig. Dat is wat je nodig hebt. Maar als je het iets moois maakt, is het niet slecht. Want het verhindert het doel ervan niet. Amen. Amen. Beginnen we het een beetje te begrijpen? Wat is dit? Waarvoor is het? Om de tijd aan te geven. Maar nu heeft het een ander doel. Mode. Zijn het doel ervan is uitgebreid. Of je hart goed klopt, hoeveel je hebt gewandeld of gelopen. Het werd verder ontwikkeld. Het heeft meer dingen werden eraan toegevoegd. Maakt het nu interessanter. Maar het ding dat het wel moet doen, is de tijd aangeven. Dat moet blijven of niet. Anders is het geen horloge. Is het een armband geworden? Toch? Of niet? Oké. Tada! Wat is dit nu? Een smartphone, een telefoon. Een smartphone, een telefoon. Dit is een misbruikte doel. Er zijn mensen die haast niet eens meer mee bellen. Het is een camera geworden. Het is iets geworden om families uit elkaar te rukken. Het is heel veel dingen geworden die het eigenlijk niet moet zijn. Maar het is een vorm van communicatie geworden. Ze hebben het gemaakt om het leven van de mens te vergemakkelijken. Niet om het kapot te maken. Niet om het te verpesten. En ook niet om het te vernietigen. Het is een object om je makkelijker te laten communiceren. Maar nu, maar het is nu het model, de prijs en dit doet nu of je nou een goede telefoon hebt of niet. De mensen praten nu erover alsof het een mast is, alsof je een bed, een koelkast. We kopen dit liever en blijven met honger. En dat betekent dat we het totaal niet begrepen hebben.
Ik moet een doorzichtige kaft kopen of een hoesje kopen, zodat je kunt zien dat het een appel is. We hebben het doel ervan totaal niet begrepen. We zijn afgewijkt van het originele doel. De mensen die het gemaakt hebben, hebben het met goede intenties gemaakt. Terwijl je het logo toont, maak je eigenlijk reclame voor hun. Je krijgt geen korting omdat je een doorzichtig hoesje hebt gekocht en ze zo het logo kunnen zien. Een aantal van ons hebben dit doen laten dat dit bepaalt of wij erbij horen of niet. Het kan zelfs defect zijn. Als het maar achter op mijn zak zichtbaar is, dat is voor dwaze mensen. Maar vanochtend, wat is mijn doel? Ik kan ook oppervlakkig naar mijn doel kijken. Of sandalia of net zoals die horloge, die sandaal, als die telefoon. Nog wat anders, dit is heel belangrijk. Die microfoon in mijn handen. Wat is zijn doel? Waarom is hij gemaakt? Amplia sonido. Om mijn stem luider te maken. Ik ben blij dat je niet hebt gezegd niet om te zingen. Het is er ook niet om te prediken. Het is voor elk geluid dat er doorheen gaat, dat deze luider wordt gemaakt. Dat is de reden waarom het gemaakt is. Weet je dat dit wat kost? Het kan wel 200-300 euro kosten. Sommige zijn heel erg duur. Weet je dat zo alleen, zonder niets? Luister goed. Denk aan jouw doel. Deze microfoon, zo alleen, uit zijn doos gehaald, spliksplinternieuw, alleen zo, deugt nergens voor. Die kan niet gebruikt worden. Niet eens voor het doel waarvoor het gemaakt is. Als het niet wordt verbonden naar een geluidssysteem, kun je er niets mee doen. Absoluut niet. Het heeft geen nut. Zo duur als het ook mag zijn. Dan is die rammelaar, heeft hij meer waarde dan. Al die eieren schudden, die heeft dan meer waarde. Want dan kun je het schudden en dan kunnen we allemaal samen prijzen. Maar als ik deze microfoon ontkoppel, dan functioneert hij niet. Dan kan ik er niets mee doen. Weet je dat ik dat niet wist? Voordat ik mijn man leerde kennen. Hij deed aan geluid. Hij werkte met geluidssystemen. En ik dacht dat je een microfoon zo kon pakken. En zomaar praten en iedereen kon je horen. Ik maakte die link niet dat je dat moet verbinden met een speaker. Geen idee had ik ervan. Zo zijn er ook mensen die geen flauw idee hebben dat zij verbonden moeten zijn, zodat zij kunnen functioneren, zodat ze in hun doel kunnen zijn. Jij alleen met jezelf doet dat je dood bent. In een doos met een mooi prijskaartje. Maar die heeft geen enkele waarde. Onze waarde is wanneer wij als gemeente verbonden zijn. En dan zijn we het lichaam van Christus. Lone Rangers not functioneren.
alleenstaande, mensen die op zichzelf zijn, dat werkt niet. Het klinkt dan als een rammelaar. Open je Bijbel samen met mij. Nu hebben we het gehad over het doel, de reden waarom iets geschapen is. De reden waarom iets gekozen is. En nu gaan we in Gods woord kijken wat onze doel of de reden is in Christus. Efesiërs 1, versículo 3-4. Efesiërs 1, vers 3 en 4. Bendicionado sea Dios y Tata de nuestro Señor Jesucristo, quien de bendicionarnos cultura bendición espiritual den lugar celestial den Cristo. Mescos que las cogenos den je, promeco fundación del mundo, pa nos porta santo y sin mancha delante de je. ¿Para qué nos vamos a escoger? Waarom zijn we uitverkoren? Para nos porta santo y sin mancha delante de. Omdat wij heilig en smetteloos voor hem zouden zijn. Esse nos vamos escolher, pe. Daarvoor zijn wij uitverkoren. Esse é o propósito para qual nos vamos escolher. Dat is het doel waarvoor wij uitverkoren zijn. Te coi nos tengo brinca para dat moeten we strijden om te doen. No para cantar, niet om te zingen, no para bailar, niet om te dansen, no para predicar, niet om te no prediken, niet om op de grond te rollen, santo y sin culpa su delante. Maar zodat we heilig en smetteloos zijn voor hem. Dat moet ons streven zijn. Daar moeten we voor streven. Amen. Amen. Efesiërs 1, versículo 12. Laten we naar Efeze 1 vers 12 gaan. Então diz para nós com a confiança em Cristo compromete porta para a alabança de sua glória. Para que para nós portar? Waarvoor? Nós vamos criar para a alabança de sua glória. Voor het lof van zijn heerlijkheid. Para nós dar alabança e glória a Deus. Zodat wij lofprijs en glorie en heerlijkheid aan God geven. Dat moet zijn wat ik wil doen. Doen alabança e glória a Deus. Geef lof en heerlijkheid aan God. Se me predicar tá bom. Als ik predik is Pero het ojalá goed. Me predicar me doen alabança e glória a Deus. Maar was het maar zo dat wanneer ik predik ik lof en heerlijkheid aan God geef. Dit moet zijn. Want dat is de reden waarom je geschapen bent. Want al hetgeen ik doe, hetzij ik de toiletten schoonmaak of iemand dien, een hand geven, bijdragen, het is voor de lof van zijn heerlijkheid. Wat we afgelopen weekend gedaan hebben, of we nou geveegd hebben. Of we nou aan de deur hebben gestaan of brood hebben uitgedeeld. Of we nou gedanst of gezongen hebben. Of degene die de boodschap heeft gebracht. Hetgeen wij gedaan hebben. Moet zijn voor de lof van zijn heerlijkheid. Want dat is ons doel. Als het niet voor die reden is. Al hetgeen dat wij gedaan hebben is nutteloos, zonder doel. Zonder het doel te kennen. Als wij het hebben gedaan om gezien te worden, zouden we zijn als de mensen die het wattenstokje in hun oren doen, want ze weten niet waarvoor het gemaakt is. Elke dag moet weer duidelijk voor je staan. Ik ben uitverkoren om heilig en smetteloos te zijn voor hem. Ik ben geschapen voor de lofprijs van zijn heerlijkheid. Met dat in mijn hart doe ik alles. Het maakt niet uit wat je me vraagt te doen. Het maakt niet uit wat je me vraagt om te doen. Het maakt niet eens uit als je vergeten bent mij te vragen om het te doen. Amen. Want ik ben geschapen voor de lof van zijn heerlijkheid. Het al doende of niet doende. Want ik ben geschapen voor de lof van zijn heerlijkheid. Het
Breken doet mij geen beter mens zijn. Het geeft mij een verantwoordelijkheid. Dat een serieuze, grote verantwoordelijkheid is. Maar beter maken, nee, zeker niet. Al hetgeen ik doe, moet zijn voor het lof van zijn heerlijkheid. En de manier waarop ik leef moet heilig en smetteloos zijn. Want voor dat doel ben ik gekozen en geschapen. Ga samen met mij naar Efeze 2, vers 10. Want wij zijn zijn maaksel, dus hij heeft onszelf gemaakt. Creado in Cristo Jesús, pa bom obra nang, cual nan Dios ha preparado de antemano para nos canadin. Toen wij tot Christus zijn gekomen, zijn we opnieuw geschapen. Door de hand van God zelf. Maar waarvoor? Waarvoor zijn wij geschapen? Om goede werk, om het goede te doen.